Hey, en leuk dat je kijkt naar deze eerste aflevering van Mario Kart Royale. Een Mario Kart race met 12 deelnemers waar er, net als in een normale race, slechts eentje de winnaar kan zijn. Maar hoewel iedereen normaal enkel om de eerste plek rijdt, gaat het er hier vooral om dat je niet de laatste wordt. Elke raceronde valt er namelijk één speler af. Eerst speler 12, dan 11, enzovoort enzovoort. Tot er na enkele races nog maar één speler overblijft. De winnaar. Maar niet denken dat je lekker achterover kan leunen als er nog maar 3 spelers over zijn. Alle afgevallen spelers krijgen namelijk de mogelijkheid om gewoon achter de medespelers aan te hobbelen, wapens te blijven gebruiken, tegen de richting in te rijden en alles eraan te doen om de racers een slechte dag te bezorgen. Wie vallen er als eerste af? Wie blijft er als laatste over en wint de allerlaatste race? Dit is Mario Kart Royale. Maar er zijn natuurlijk bepaalde banen in Mario Kart waarin je niet 3 rondes rijdt, maar van A naar B. Wat betekent dat dus eigenlijk in deze eerste ronde, Kevin? Dit is ook zo'n A naar B, dus dat is helemaal natuurlijk. Juist, ja. Ja, hele rondjes. Oh, ho! Oh. Voor de eerste ronde. Oh, dit is echt... Nee, ik heb deze map al gespeeld een keer. Grappig. Nee, ik lig niet meteen laatste. Maar jongens, dit betekent dat er maar één iemand afvalt. Oh, één extra race. Oh nee. Oh god. Ik ben sowieso de persoon die afvalt. Nou, dat weet ik dus helemaal niet. Ik lig 11. Ik sta op 12 op mijn plek omdat ik überhaupt nog geen gas kan geven. Oh. Okay. Ja, omdat nog niks klaar is bij mij. Dat is dan jouw probleem. Hoe zit het eigenlijk met taalgebruik? Moet het wel een beetje family friendly of... Nee, je grote smerige... Ik bliep wel, jongens. Oh. Nick, is het nu schaamvol dat je mij bijna inhaalt? Ik kan je niet inhalen, want ik geef geen gas. Dat is dan jouw... Ja, maar toch kom je aardig in de buurt. Oh nee, oh... Wat? Ik lig laatste. Oh nee. Ik Analfabeten.nl. Nou, als je het alfabet niet kent. Van dan ben je analfabeet. Dat meen je niet. Ja, dit is wel compleet nieuw voor mij wat er nou allemaal gebeurt. Ik heb rest. Deja vu, I just been in this place before. Oh. Als ik jullie inhaal, hè. Ik zag dat ik nog in de pot ben, hè. Ja, dat weet ik. En ik lig nog in Pittigard laatste. Ja, en dat betekent dat de allereerste afvaller van deze allereerste Mario Kart Royale niemand minder dan Gijs is. En dat brengt ons bij de volgende ronde. Een race die wel 3 rondes is en wat dus wel 3 afvallers zal geven. Namelijk de nummer 11, de nummer 10 en de nummer 9. En dat is op deze baan. De nummer 11 valt dus af. Dat zei ik dus net. Enige kans dat jij die... Prinses Peach Cat variant kan kicken. Je ligt er al uit. Ik sta namelijk al. Het wordt de nummer 10. Oh, help. Het wordt de nummer 10, oké. Oh. Maar dan kan Jeffy waarschijnlijk wel joinen nu. Ik knal tegen dat hek aan. Mooi hekje toch? Mooi hekje. Hekje. Mooi hekje. Je wil een hekje. Oh. Hi, have a great time. Nou, dat is iets. Nu kan ik commentaar geven. Kevin staat 4, ongekend. Wat een spannende strijd is dit. Wil je een leuk feitje weten, Jeff? Ik kan jou gewoon horen door mijn koptelefoon heen. Dat vind ik leuk. Het is nu nummer 9, die afval. Why are we still here? Ja, Joost zit hier natuurlijk helemaal in de put omdat hij 9e rijdt. Maar Marnik is zojuist afgevallen als speler 10, maar heeft besloten om toch nog een soort van mee te racen. Dus dat klopt niet helemaal. Ik heb nog wel een beetje stress hoor. Oh nee, inkt op mijn scherm. Oh nee! Oh Kevin met de shortcut. Wie is nummer 9? Ja, ik. Oh fuck. Degene die nummer 8 is, die ligt ook uit de race voor de volgende ronde. Oh, Sanne, ik heb je bijna ingehaald. Oh, maar dit is niet leuk. Wat is dit nou? Ah! Oh, ik stond 7e. Wie wordt 8e? Ja, sorry. Ja, dat probleem had ik net. Daar moet je toch geen sorry voor zeggen? Oh. Ja, en zo nemen wij dus ook afscheid van Marnik, Melissa en van Sanne. Maar zoals je ziet is er iemand gedisconnect. En dat geeft ons ruimte voor een special guest. What? De verrassing van de avond. Jeppe. Ze zijn alleen maar Nederlanders in. Dat had u echt niet verwacht. Hoe is het mogelijk? Oh god, dit circuit ken ik niet. Oh nee, deze is echt heel kort. Nee, deze is geweldig. Deze is geweldig. Heeft wel wat skill nodig. Oh. Ja, oh, maar daar gaan we dus al. Oh jee, hoe rijd ik nu al 7e? Ik heb een klein probleem. Nee! Alles gaat mis. Ik zag 3 mensen voor mij het gat inruimen. Ik ga echt even 2 seconden. Dat ik eerste ben, want dit gebeurt nooit. Oester het moment maar. Ja, dat daarom ook. Nee. Ik snap helemaal niks van deze baan. Ga maar over het dak, maar niks. Hoe hoger je weet te komen, hoe voordeliger je op de baan bent. The next day. Nou, dat worden een paar bliepjes. Oh. Wie is de 8e? Ik blijf geen wildcard voor een lange periode.
En jij bent een wildcard voor lange strandwandelingen naar de koelkast? Zeker. Ja, ik stond eerste, nou sta ik laatste. Dit is toch ook niks? En daarom zei ik voor mij ook niet leuk. Koesteren. Oh! Ik heb net geleerd hoe hoog je rijdt, hoe beter het is. Ja, dit is gewoon, dit is echt niet leuk. Dit zijn wel levensmotto's hoor, maar niks. Nee, dat heb ik me net laten vertellen. Nee. Laurens. Nou, dit is... Ik val er gelijk zelf af. Oh! Wie zesde wordt valt af, hè? Oh nee. Oh, in paniek. Bij twee. Oh, nee. Ik ga weg. Nee, dit kan niet de bedoeling zijn, hè? Oh, nee. Ja. Oh, yes. Ik heb toch een wapen. Maar... Nee. Tegen welke prijs? Oh, nee. Oh, dankjewel, Kevin. Dank je voor de fumble. Zo, Lauwens, dat was close. Laat. Oeh, derde. Oh. Nee. Jebber. Daar ging de wildcard. Ja, die special guest was van korte duur. Jebber valt dus af. We gaan verder met de ene laatste race. Want, Kevin, kun je uitleggen wie er nu afvallen? Dat betekent dat er dus nu 5, 4 en de nummer 3 afvalt. En dat we dus eigenlijk in de volgende race nog maar één rondje nodig hebben voor de finale tussen de laatste twee spelers. It's lights out and away we go! Ja, geen beste start voor mij in deze eerste ronde. En jullie gaan eigenlijk alleen nog maar mij horen in deze voice-over stem. Want wat blijkt, ik heb de Discord niet meer opgenomen vanaf deze race. Wat natuurlijk fantastisch is. Dus ik loods jullie er een beetje doorheen. Ik kwam eigenlijk direct bij de start op de vijfde positie. Eva die schoot naar voren, naar de eerste. En ja, dat bleef eigenlijk lang zo totdat ik deze twee turbo's had en ik mezelf voorwaarts kon duwen. Dan blijft het wel tricky, want je weet, speler nummer 5 valt af. En ja, je blijft hier toch een beetje slingeren tussen die 3 en die 5 en die 4. Hier weet ik een beetje voorsprong te creëren. Eva die rijdt rustig met twee bananen op zak voorop. Dus die weet, ik kan gewoon lekker rode schilden afweren. En hier weet ik net over de finish nog voor te blijven. Luc valt af als speler nummer 5. En het was even tricky daar op de finish met een rood schild. Altijd spannend. Wederom moet ik vechten voor mijn plekje. Ik rijd vierde. Dat is niet heel erg lekker. Eva die rijdt wel rustig eerste. Hier heb je Jebber. Die probeert de weg een beetje te versperren met wat turbo's. En haar tegen te houden. Dat zorgt ervoor dat ik een beetje bij kan komen. Omdat ze wordt afgeleid. Marnix rijdt tweede. Ik rijd derde. En hier weet ik Marnix in te halen. Voor een tweede positie. Ik probeer Eva nog in te halen. Maar ik schiet Jebber af. Dat is een beetje zinloos. Eva die rijdt nog steeds met die twee bananen voorop. Dus die heeft nul stress. Nul angst. En weet zo op kop te blijven. Hier ditcht ze één banaantje. Ik weet die te ontwijken. Weet tweede over de finish te komen. En dat zorgt ervoor dat, jawel, Marnix is afgevallen. Marnix valt af. Nu gaat het om de derde positie. En dat is gewoon tricky. Je weet gewoon dat eerste, tweede, derde worden helemaal niet zo makkelijk is. Het wordt nu gewoon een hoog niveau. Eva rijdt rustig heel erg ver vooraan. Eerste, ik moet eigenlijk wederom voor mijn plekje strijden. Maar weet wel wat afstand te creëren op Laurens Flange. Eva die heeft wederom twee items om gewoon al mijn aanvallen te kunnen afweren. Hier twee rode schilden. Die weet ze gewoon boem weg te spelen. En zij gaat dus redelijk easy over die finish. Ik zie in mijn ooghoek een blauw schild er komen. Ik voel de bui hangen. Maar weet net over de finish te kruipen. En dat betekent dat we afscheid nemen van Flange. En in deze finale Eva en ik zullen strijden in één laatste ronde. En waar kun je dat beter doen dan op Wario's Winterberg? It's lights out and away we go! Ja. En dit belooft een zwaar spannende strijd te worden tussen twee titanen, Eva en ikzelf. Ik heb een rood schild en ik weet Eva hier niet te raken, helaas. Zij rijdt nog steeds voor mij en we gaan deze ronde van A naar B. Eén lange ronde naar beneden van deze berg af. Degene die als eerste over de finish komt, wint de eerste Mario Kart Royale. En dat ga je niet doen als je hier deze bocht zo scherp neemt als ik. Dan ga je namelijk, jawel, de afgrond in. Eva die rijdt verder voor mij uit. En ze heeft ook wat items om zich te verdedigen tegenover mij. Namelijk een groen schild. Ik heb een toeter. Nou, die kan ik gelijk weggooien. En ook een groen schild. Dan moet je heel goed kunnen mikken hoor. Dat kan ik dus niet. Eva die pakt hier prachtig de ramp. En wat doet Kevin? Die neemt de ramp iets minder prachtig. Maar dat maakt allemaal niet uit. Kevin gaat de achtervolging inzetten. En dat gaat zeker lukken als Eva hier de afgrond in rijdt. En ze heeft een vlek voor haar gezicht. Ik word nog afgeschoten. Want jawel, er rijden mensen mee achter ons. Die ons het leven zuur zullen maken. En dat zal zeker nog gaan gebeuren bij Eva ook. Zij gaat hier door het water. Daar verlies je snelheid. Want ik pak de turbo's. En heb daarnaast ook nog eens turbo items. Daarmee weet ik heel hard op Eva in te lopen. Zij is hier beneden. En ik zie haar rijden. En daarmee zet ik de achtervolging in.
Hier komt een spannend stuk in de baan, namelijk slalommen tussen allerlei weggetjes tussen de bomen door, over boomstronken waarover je heen stuitert. En dat kan gewoon voor een kleine fout zorgen. En dat zul je hier ook zien. Eva verliest haar item. Pech, dikke pech. Daarmee raak ik met mijn rode schild. We beuken allebei dezelfde boom, waarom ook niet. En ik weet hier de voorsprong te pakken. Ik weet het item voor haar weg te snoepen, ze kan mij dus niet aanvallen en ik heb een rood schild in de hand. En dat geeft mij zoveel, ja, positieve dingen op dit moment in de race. Wij gaan hier de helling af, slalommend, en hier zal je het zien, de mensen achter ons weten Eva af te schieten. Ze heeft geen item, ik kan uitlopen en ik heb hier het rode schild achter mijn neus. En dan denk je, deze race is gereden. Maar niks is minder waar. Het blijft spannend tot het bittere eind. Ze schiet hier haar groene schild af. Het rode schild nog in de hand. En ze pakt hier alle turbo's hartstikke netjes. Ze schiet het rode schild. Daarmee ben ik mijn rode schild natuurlijk kwijt. En heb ik geen bescherming meer. Er komt nog een rood schild van Eva aan. En dan vanaf achteren een blauw schild. Hij beukt ook Eva. Dus dat is heel erg pech voor haar. Ik word afgeschoten. En hier gaan wij net over de finish. Met uiteindelijk Kevin Dooms, de allereerste grote winnaar van de Mario Kart Royale. Mensen, ik wil jullie bedanken voor het kijken. Vonden jullie dit leuk? Laat dan even een like en een reactie achter dat jullie dit vaker willen zien. En tot ziens.